Ik vind dat wij vandaag onder de maat, de eerste 2 periodes onder de maat hebben gespeeld. En willen wij succesvol zijn, dan zullen we dat zondag anders moeten doen. Anders krijgen we weer de deksel op de neus. En zo simpel is het eigenlijk. Den Haag komt in het begin maar een man minder te staan. Maar dat hindert ze net de voorsprong te nemen. Het is na een goed 6 minuten Les Reaney met de 0-1. De Flyers moeten weer omknokken en toch goed voorwerk van Galbraith en Krylov is het Kevin Bruisten die de aansluitingstreffer maakt. In het begin van de tweede periode stiert Den Haag met een man meer op het ijs en die profiteren optimaal. Want al na 46 tellen zet Jordi van Oorschot de Hagenezen weer op voorsprong. 1-2. En ook de volgende powerplay wordt benut. Ellen van Bentum telt de voorsprong naar 3-1. Den Haag is feller, scherper en trefzekerder. Les Reaney scoort zijn tweede en de vierde van Den Haag. En dan is het 1-4. De Flyers komen nog wel rond tot 4-2 terug Andrew Krylov, maar daar blijft het bij. En de tussenstand in de hele finale is nu 3-1 voor de Flyers. En dat mag je eens net meer uit handen gaan. Nou ja, het mag niet. Dat is dan wel op je vraag. Maar dan moeten we anders gaan spelen dan vandaag. Anders wordt het nog een hele lange serie. Snijden om Jelwa 5 komt Den Haag weer op 10-11. En de Flyers hebben nog 1 overwinning nodig voor de finale.